Hi, mijn naam is Jeff. Je weet toch dat ik net in een video maar gemis. Je kan het zien, kijk maar. Dus, kijk maar. Het is helemaal kapot. Dus, ja, nou. Dus, ik kan het echt niet tegen, want ik wil het helemaal zo man. Dus, dit is hem. Ja, die ene is poging mislukt, want die mijn eigen dat hoeft helemaal niet. Hier met iedereen. Dus, en die andere drie. Dus, waarom? Zo niet van. Nou, zwaar, nou. Zit om een deuk in. Zie je het? En ook een beetje lekker is. Weer zoiets. Kom. Ik blaas van mijn keel. Dus. Behoorlijk. Dus. Voor last van mijn sier. Oh, dat is irritant. Hele dag. Ja. Ja, een beetje. Hier. Beetje pan is hier allemaal vertalen, maar. Dus. Je weet wel. Dus. Zie je een andere keer. Bye bye.